Ja, mi lobby bradanga sa family faude fautang ala si fu grontapu me baro no wan bombigidei en tide mi wan taki abra a situatie na ina kondre en voornamelijk mi wan abeng over a etniciteit a discriminatie tori sa weshi Dave weshi tak asay begin te gwan bepaalde vaart ko ina libi makandra en mi fening tak of mi feni tak asandati zodra asay begin te gwan vaart op een gegeven moment amau doro een bepaalde marchi pe unoman controla sang en daarom ade van nodu tak no de in een vroeg stadium dat wij proberen het racisme de kop onder te drukken. Ja, want we zien ipsa, we zien en me abon bepaalde firi tak komende verkiezingen voor 2030 zo veel impressie tak oude wang etnische verkiezing. Asang o go tussen Blakamang na Kulimang. O go tussen NDP plus na VHP. Asang no go om beleid voetja ontwikkeling kong na de santing. Trons nooit ano bendig batu. Verkiezingen in Suriname gaan altijd over heel andere dingen. Niet over beleid, niet over ontwikkeling, niet over toekomst na de santing, nee. Maar mi aba vrede in mi tak asaw tegwan bepaalde vaart tak unoman controlling. En dat 2030 outro etnische verkiezingen, if in een lukboom, en voor go so doro, dat 2035 al basta. Al basta. Omdat te wansa abuan begin, daar mogen bereiken een bepaalde hoogte op een gegeven moment. Te change no kong. En daarom mi fenen prespari voor taganga uno ook toe tag umdraya anu parboto en code leksa na mambaka lek voor abende before jaren 70 etnische verdeeldheid bende sami ko verstaan want in een periode dat mi bede wat geen boy mi no be verstaan jaren 80 mi kan te jou eerlijk ik heb bijna niks van racisme gemerkt in de jaren 80. Ja toch, je gaskoro, je walo mati, alasod mati, je playbal, onderling we feti sabito, wat kin jugu de, dat na normaal. Maar nooit, ano ben de so taki, a etnische haat, ben de so tranga. Mino ma huig misrefi. Jaren 90 ook toen niet. Maar als aan deze begin, in 2020, en mina wamang, mina righteous, hè. Met tak voor Allah toesei. En laten we elkaar niet voor de gek houden. Dat etnische vuur is aangewakkerd in 2020. 2018, 19 kotaki, verkiezingen 2020. Die Masrachan controle president. En met dat Alalisi had alle kansen, alle mogelijkheden om de beste president van het land te worden. Hij had alle mogelijkheden om de bevolkingsgroepen ook te binden. Maar sappa godu, appa gombe goma her putspats van her sani. A her president sani goina mang tontong, en ama no staf voor ama go om nanga santi. Racistisch beleid, ama voeren, dat moeten we toegeven. Puinhoop is ervan gemaakt in het land. Corruptie van, ja, corruptie tot en met. Corruptie tot en met. Dus op de schandalen toch? En al dit soort dingen hebben zich geweekt in die samenleving. Waardoor een deel van de samenleving kiest een bepaalde haat tegen amang. Maar mino aba probleem dat, omdat amang een politiek man en een volk, een deel van volk of een heer volk schreef, mag haten de leiders. Dat is geen probleem. Je mag ook Simons haten. Ja, je mocht ook Bouterse haten. Ook Bosje mocht je haten. Ook Vinnen, toch? Dus dat is geen probleem op zichzelf.
Maar bij mij ego daarom, dat lukt no, if you want fight one man, of you want fight one partij, doe het. Want dat is jouw democratisch recht. Maar me kan no de zo, dat we go val de ma aan Sanjersa leider. Je verstaat ze met dat toch? Want Chan is niet de Hindustan. En de Hindustan is ook geen Chan. Dus die feita man, papa. Feita man, tabwa righteous fasi. Want misre feita man. Misre feita man. Ik ben geen VHP'er, ik ben ook geen NDP'er. Ja, ik sta altijd in het midden. Alhoewel nooit het midden de kans heeft gehad om aan de regeermacht te komen. Maar mina altijd midden. Is dat toch? Mina progressief links. Mina socialist. En jammer dat wij geen socialistische partijen hebben in dit land. Die het wel menen met het volk. In naam zijn ze er misschien wel. Maar in gedaante de manode. Dus minode no antra sipa. Daarom mi kan tak altijd vrij. Toch? Dus nogmaals, Taiwan fight man, go fight man. Maar no go fight apchi man. Apchi maisa de na woyo, yo go koseng. Omdat mij abon oso kande of mij rewa wagi. To wabigi ai tag lukuno fupe mai fenamoni. Of we go kos den poti boy fu abrabroki. Dan ga pont beton dat demalesi volgens UNO. Nee, UNO doa santi. Ibri was maar op een bepaalde omstandigheid zal hij horen naar baka. En daarom moeten wij leiders hebben in dit land die kunnen inspelen op dit soort situaties en kunnen binden en ontwikkeling kunnen brengen. Maar dat niet zo. De mij horen we altijd verdeeld. En jammer genoeg trappen wij daarin. We komen in tapatori voor een zekere Masra Gerald. Gerald Amane, ha? Ja. Voor DTV. Dan, mi kon verstaan dat apa go interview amang pe amang schreef doe bepaalde opmerkingen ja sang kancha bruyako ina kondra wat je moet even om chilim chiwatra ay na kon shot lem chiwatra na dadum dring yara no go dring so pinanga sof nang de santia no boom ma boom dus dat sapa go do amago interview amang en volg boeren, omdat mi mopo ook toe vanuit de journalistieke wereld. Mi ben de journalist toe toch? Mi ben de Times toe toch? RBN, mi ben de. En mi sta faciliteren mij roko. Apago interview man, pe amago do to denigrerende uitspraken. Gevaarlijke uitspraken man do. Amago lanceer raket no of bazooka naar de Santi vanuit VCB Lili dorp kom je richting residentie Chan. Maar bij vergeten we niet dat je lancera santi. If je man lanceren tenminste, want zomaar de ma bigi mo van. Is dat omes mayo kiri, ome onschuldig mayo kiri. Fos je komita very man say tap say mek. Ik kan die misa mas refi, maar ik kies zo meng mangba, maar ook jullie basan dat na praktijk toch? Appa na theorie, maar het is niet goed, want hij is bezig op te hitsen. Dan Gerald ay mekamataki, amay mekamataki da apki mo mata nima mino de is in track I woorden terug. Terecht. Apay te itan nimi na dueng amay herhala sam baka. De journalist, yunam go stellen man de eerstvolgende vraag. Want dat drape je telegrama moro. Want journalist moest begrijpen van tevoren batak lukunote, want mij begint taki, zo richting amay go. Je moest maar schat asan dat in. Dan noyo waka baka man go bega mata lukuno papa ya bif track you woorden terug want itak verkeerd sa niet kan koin probleem. Yo longo slam no. En dan mij herhala sam sanji baka. Nee, je moest al lang hebben gekap met die man. En dat heb je niet gedaan, Gerald. En laat mij één ding zeggen. Een journalist mag, een programmamaker mag zijn berichtgeving of zijn programma kanaliseren. Dat is geen enkel probleem daarmee. Je mag. Als je tot een bepaalde politieke partij behoort, je mag dat ding kanaliseren. Maar doe het zoals het hoort. Want niemand is objectief. Hè? Er bestaan geen objectieve mensen op deze aarde, op deze wereld, in deze wereld.
Dus dat is een vereniging van journalisten, je legt uit, je moet objectief zijn. Maar hula, niemand is objectief. Ook de vereniging van journalisten niet. Ja? Dus code eerlijk. Je mag kanaliseren je nieuws. Lek van Lembo en doen. Volgens mij kost man. Maar Lembo doet het zoals het hoort. Zoals een echte journalist of programmamaker dient te doen. Ja? Maar wanneer je haat begint te zaaien. En vooral, dat is geen haat. Dit is geweld oproepen. Het is geweld oproepen. Ja, ik kan de onschuldige uitspraak. Kan. Maar ik denk niet, want die man heeft het 2 tot 3 keer herhaald. En je blijft voortsudderen. Je choka maar, je tand choka maar no mo. Op een gegeven moment, ik vind niet dat ik moet strak in woorden terug. Maar nou doen we een pa. Ik vind het jammer dat in de journalistieke opleiding, Sabiara, wordt er wel psychologie daar gedoseerd. Want nogmaals, als journalist moet jij van tevoren kunnen inschatten waar de geïnterviewde naartoe wil gaan. Maar dat hij nou doet. En dat met ik je kwalijk. Dat met ik je kwalijk, Pajaral. Dus ik let op voortaan. Maar Moro Sandere, ano disiwang, dit is eigenlijk de druppel die de emmer heeft doen vloeien. Dat ik kom in atodisi. Maar volg de man een tijdje. En ik begrijp ook toe, zo richting de mij go. Maar nogmaals, je mag. Maar doe het zoals het hoort, zoals het moet. Is dat beter? Dus, mijn vriendin van Nudu voor tak asad mo voor disi na uno. Arkinopa, kulibi legbradanga sa inakondre. Umak ap meningsverschillen. Ja. Mi bijvoorbeeld, ik moet zeggen, deftaki motaki, bis na blakamang, bis na kulimang. Is dat wat mijn les me val dan af mi aan ook toe. Dat dan mij tijd met mina NDP'er. Te me val dan mij NDP aan dat de mafia ta mina fiep. Maar mina fiep. Maar mina val no ma aan. Mina rijtje story met chaka fisi. Is dat beter? En ko de rijtjes ook toe in alibi makandra. Anders als ook kaster papa en dan heeft niemand voordeel daaraan. Als dan zou je leg uit dat smamus gua India of Indonesië baka of zo, nee, mina jere Indonesië zo voor. Unes de mango Indien. Zo de India maar we zijn gua baka. De Hindustani we zijn gua India baka. Of zijn we tak de sanati. Omgekeerd ook toen op Pede blaka mogo. Nigeria, Zambia, Gambia, pe. Zimbabwe, pe. De masram no sta fu pe de man vooroudig nu po. Enigste sa de masabi na Afrika, maar pe voor Afrika. Dus zij de we zijn de man gua baka. Kutang ina kondre, ku lobus refi, ku brasau refi pa. Is dat beter? Kunya dringen samen, dat we doen wel. Maar te politiek doro dan we begin kenki. Dan we begin luku gradu wiri, we begin luku cross wiri, ala sod wiri we begin luku. Ja, ala sod wiri we begin luku. No do dati, ano boom srefi. Kuji wan voorbeeld, kuji grondtapo wan voorbeeld, dat we in Sernang, wis verkiezing de of verkiezing no de, we zijn één. Laten we niet alleen praten over een moskee en een synagoge naast elkaar. Nee. Ja, dat theorie. Laten we de praktijk uitvoeren. Cobra zou zeggen. Dus Gerald, met hoop, dat ik ook kenka systeem fitu, want je systeem fire. En no Gerald wang, moro de maar omdat toevallig me hebben over Gerald. Moro media de. Den online en news site dan de. Wallo rommel de. Boom voor wallo rommel de met eigen true. Met eigen true. Boom voor rommel de. En ano wan say wang ala to say boom voor rommel de. Maar kohora sang righteous. Nogmaals, if you have je politieke kleur, je mag abi. No one probleem. Alla journalist hebben een politieke kleur. No one no de sano abi. Of kan de want to de sano abi. Dat kan. Maar alla journalist hebben een politieke kleur. Alla mediahuis, mediabaas hebben een politieke kleur. En een mediabaas, ik kanaliseer meestal berichtgeving en nieuwsgeving via de sanity. Mistabi, want dat is een systeem toch? Die mannen mogen het kanaliseren. Maar not doen tap zo'n fasie, dat je begin chokes ma. Want asandati, oji umankeri papa. Kusta bang asanti, met je grand